op een welhaast idyllische ligging. Groenrijk aan de achterzijde en voor, gesitueerd aan de sfeervolle Molenstraat in Grotebroek, brengt deze vrijstaande woning uit 2013 stijl, duurzaamheid en buitenleven op overtuigende wijze samen. Het geheel beantwoordt aan een indrukwekkende mix van gedroomde pluspunten. Een ruime oprit met plek voor 2 auto's. Een strak aangelegde en zonnige tuin plus een grote schuur met aan de voorzijde een veranda met glazen schuifdeuren. Het woonhuis en het perceel van 385 vierkante meter verhouden zich op fraaie wijze tot elkaar. Het vaarwater maakt het plaatje compleet. Kijk mee.